Nota su primer visita en Aruba, pero después de por lo menos 5 años, esta mira un desarrollo más positivo en las islas. Es aquí nota un turista, es aquí un secretario de Estado de Asuntos de Binnenlandse Zaken de Holanda, que da una palabra durante una visita aquí en las islas. Que outro ng ministro-president Mike Ewan daqui subachi pa kanadenkayan na pia pa muslim mandatari ng ekara novo de nos isla awe. A inversão ng multimilionário assim em centro de cidade e ambiente novo que nos isla tem para os turistas ng e tram coreano den kainan de Oranjestad sem dúvida has um impacto ribe mandatari ng voor de Holanda die visita na Aruba. Ik ben hier niet voor de eerste keer. Ik heb in andere functies ben ik al wel eerder in Aruba geweest. De laatste keer 5 jaar geleden. Ten opzichte van 5 jaar geleden ben ik heel positief over weer de volgende stap die Aruba heeft genomen in de ontwikkeling van een meer duurzame economie. En dat zie je natuurlijk ook gewoon hier waar we nu staan in Oranjestad in Main Street. Pero mientras que un bando mandatario for de Holanda em palavras de elogio sobre a forma como nós desarrollando o país, toch não pode querer assim expressar sua preocupação para finanças públicas. Mas coisa na Holanda, Aruba também tem bastante huiswerk para si, para baixo gasto e centrado na governo. Veel landen in de wereld hebben op dit moment echt wel problemen om de overheidsfinanciën op het goede spoor te krijgen. Dat is in Nederland zo, dat is in Europa zo, dat is in de rest van de wereld ook zo. Dat is bij Aruba ook zo. Tuurlijk, daar speelt een rol de mondiale crisis van 2008 en later. Maar goed, gezonde overheidsfinanciën zijn belangrijk om je renteniveau laag te houden, om je geld uit te kunnen geven aan collectieve voorzieningen in plaats van het afbetalen van je schuld, et cetera, et cetera. Dus de stand van de overheidsfinanciën is denk ik wel een punt van zorg. O secretário de Estado lo hace uso de toda a informação que ele tem aqui, papiando com o governante, a político, a organização independente de maneira Banco Central, grêmio comercial e sindical, para assim portar melhor visão de situação real de nosso país de enquadro de manejo. Vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties zijn wij ook verantwoordelijk samen met de landen voor het onderhouden van het Koninkrijk. Je wilt elkaar terzijde staan. Je wilt ook de Rijksministerraad die elke maand vergadert goed voorbereiden. Dus dan is het goed om in direct contact met de collega's in de andere landen aan verschillende thema's, waaronder dus de economie en de openbare financiën, aandacht te besteden. Amita Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Ex-secretário de Estado de Holanda aproveitar a visita na Aruba aqui net para formar parte da celebração do nosso Dia Nacional, Dia de Himno e Bandeira. A correr rond com ele na diferentes eventos, tanto é protocolar como é cultural, em qual ela ser conhecida mais de cerca que é calor arubano.